Mijn naam is Marianne Smitsmans. Ik ben lijsttrekker voor GroenLinks hier in Roermond. En ik mag al 9 jaar wethouder zijn voor GroenLinks in Roermond. En ik heb hier in mijn hand een pagina van het verkiezingsprogramma voor GroenLinks. En dat begint met, dus ook de titel van het programma, Iedereen telt mee. Dat is wat we afgelopen jaren hebben uitgedragen als onze partij. En dat is waar we ook ontzettend op hebben ingezet. En ik ben er best trots op om te laten zien dat wij ook een hoofdstuk hebben over discriminatie, antidiscriminatie en heel specifiek over seksualiteit en genderdiversiteit. Omdat wij denken dat dat heel erg belangrijk is. Dat is een thema wat we afgelopen jaren ontzettend hebben uitgedragen. Ik mag wel zeggen dat het aan GroenLinks was dat voor het eerst sinds tijden de regenboogvlag werd opgehangen aan het stadhuis. En we kregen wel commentaar af en toe van, oh, dat is symboolpolitiek, wat doen jullie? Ik kan jullie zeggen, de reacties die wij hebben gekregen uit de LHBTI-gemeenschap was anders. Die was eindelijk na al die jaren in deze bisschopstad ook een signaal dat wij er mogen zijn. En met 10 mensen ben ik in gesprek gegaan. En met 10 mensen hebben we besproken, waar hebben jullie nou behoefte aan in deze stad? Wat zouden jullie willen? En als ik nu kijk, een aantal jaren later, ben ik apetrots om te mogen zeggen dat wij regenboogstad zijn. Samen met Geert Gabriels uit Weert, nu gedeputeerde in de provincie Limburg, hebben Roermond en Weert samen de regenboogstad aangevraagd. Het ministerie zei, komen jullie niet voor een aanmerking, want jullie zijn te klein. En toen hebben we gezegd, dan doen we het met z'n tweeën, dan zijn we niet te klein. En we hebben het ministerie weten te overtuigen dat ook middelgrote steden belangrijk vinden om een regenboogstad te zijn. Waar ben ik nog meer trots op? We hebben op dit moment 3 partijen actief die samen met ons de regenbooggedachte willen uitdragen. Dat is onze GESO's, dat zijn de roze ouderen die samen met ons bespreken van wat heeft deze stad nu nodig om goed oud te kunnen worden als homo of als lesbienne, dat maakt niet uit. Wat hebben wij nodig? Zij maken zich zorgen. Als wij dadelijk het woonzorgcentrum in moeten, we hebben verzorging nodig. Moeten we na al jaren knokken om uit de kast te komen, moeten we dan weer in de kast? Daarom vinden we het ook heel erg belangrijk om alle zorginstellingen op te roepen. Zorg dat je dat predicaat krijgt. Zorg dat je die roze loper krijgt. Dan hebben we AUGZO. AUGZO, een vereniging die zich wat meer richt op eigenlijk Midden-Limburg en heel Limburg. En vooral op een wat jongere doelgroep. Die zijn heel erg actief en komen nu gelukkig na coronaperikelen. Gaan ze weer volop de stad in. Samen picknicken, samen wandelen, samen delen, samen vooral plezier hebben. Maar ook bespreken waar je behoefte aan hebt. En dan, waar ik heel erg trots op ben en waar ik heel erg in geloof, dat zijn onze jongeren. Sportverenigingen, maar ook de jongeren op scholen. Ik ben apetrots om te zeggen dat we een GSA hebben, het Roercollege Schöndelen. Die heeft een GSA, dat is een Gender Sexual Alliance. En dat is een groep jongeren die zelf uit de kast zijn gekomen en die zeggen, hey, wij willen het bespreekbaar maken. En wij willen het graag onder aandacht brengen. Dat niet zomaar iedere jongere een hetero-jongere is. En die willen er ook zijn voor andere jongeren. Andere pubers die twijfelen over hun seksuele geaardheid. En dat is heel erg fijn dat Roercollege Schöndelen dat zo ontzettend ondersteunt. En we hebben daar ook nog Juverta. Voorheen was dat Cita Verde, die ook zeggen van wij willen dat ondersteunen. Die doen dat iets breder, die pakken discriminatie iets breder, maar die hebben ook volop aandacht voor seksualiteit en genderdiversiteit. Wat hebben we nog meer als we hebben over veiligheid? Wij hebben nauw contact met de politie en dan vooral met de afdeling Roze in Blauw. Dat is een afdeling dat als je geconfronteerd wordt met bedreiging of met discriminatie en je voelt je onveilig, dan is het zo belangrijk om te spreken met een politieagent die weet waar je het over hebt. En deze agenten die spreken zich heel expliciet uit van wij willen daar oprecht naar luisteren en we kijken niet alleen maar naar het geweld wat daarmee wordt gedreigd, maar we kijken ook naar wat doet dat met jou. En we willen ook kijken van ligt nou die discriminatie of die bedreiging gewoon maar in een hoek van geweld of zit daar inderdaad ook die discriminatie naar seksuele geaardheid in. Dus die contacten met Roze en Blauw vinden wij heel erg belangrijk. Waar we eigenlijk als GroenLinks op willen inzetten is die bewustwording.
Wat we gewoon heel erg belangrijk vinden, en dat is volgens ons echt het begin van acceptatie, is erover praten. Gewoon zeggen van, hé, we zijn er. Ja, ik val op een jongen. Ja, ik val op een meisje. Ja, ik heb een andere gender dan wat jij denkt wat gebruikelijk is. Daarover praten en zeggen, hé, het bestaat. Wend er maar aan, het bestaat. Dat is eigenlijk het begin van alles. En dat doen we op verschillende manieren. Dat doen we door een aantal symbolen in de stad te laten zien. We hebben het over het regenboogpad. Als je Roermond binnenloopt, hebben we een mooi regenboogpad. En voor degenen die straks de stad ingaan, moeten maar eens kijken naar de stoplichten bij het station. Die stoplichten, daar staan 2 mannetjes of 2 vrouwtjes. In elk geval is dat een symbool om aan te geven, hier steken niet alleen maar stelletjes, mannetjes, vrouwtjes over. De stad is heel erg divers en je mag er zijn zoals je bent. Pas geleden stond ik bij de stoplichten te wachten en er waren 2 jongeren die zeiden, kijk die stoplichten. En die begonnen het gesprek erover. Dat is wat we ermee willen bereiken. En wat we dan verder, daar ben ik heel erg trots op, wat we rond de zomer naar Roermond gaan halen, is een hele bijzondere expositie. En die gaat over het erfgoed van transgenders. Dus een expositie die reist door het hele land. En die is opgericht door een transgender die zei, strakjes is onze hele geschiedenis niet genoteerd. Die kwam erachter dat de hele geschiedenis gewoon niet bestond. En ik heb die expositie mogen zien. Het zijn geweldige portretten vanaf 1950 tot en met 2020. En die personen die vertellen hun verhaal. En als je dan bijvoorbeeld ziet dat iemand uit 1950, die vertelt het verhaal. In 1950 bestond er helemaal geen woord voor transgenders. Want het bestond niet. Men deed net alsof het niet bestond. Dus ik heb altijd in verborgenheid moeten opereren. En ik had er niet eens een woord voor. En als je dan ziet dat nu in 2022 in diezelfde expositie een persoon het verhaal vertelt. En zegt, hé, ik heb een paspoort en in dat paspoort staat een X. Dan is dat natuurlijk geweldig om te zien welke ontwikkeling dat we met z'n allen hebben doorgemaakt hier in Nederland. En dat is ook het verhaal, dat moeten we delen. En dat is dus de bewustwording. Als laatste zou ik nog willen afsluiten. Wij willen dat. We zijn als GroenLinks heel erg gedreven om er voor iedereen te zijn. Dus ook voor deze doelgroep. Maar we doen het eigenlijk vooral ook met die doelgroep. Want dat is altijd ons uitgangspunt. Wij gaan geen dingen verzinnen omdat wij denken dat het goed is. We zijn in overleg en met de GESO's en met AUXO en met GSA. En verder iedereen die ons aanspreekt van we willen met jullie praten over diversiteit. En dan maken we samen plannen en dat gaan we vooral doen. Doen jullie ook mee? Dan stem op GroenLinks. Dankjewel.